Sofiane Nag, moet ik nog vertellen hoe belangrijk het duel is, of is iedereen bij Sparta er daar wel van doordrongen? Nee, dat hoef je zeker niet te vertellen. Dit is gewoon echt een kraker van de wedstrijd. En die kun je op zich gewoon niet verliezen. Want verlies je is het misschien wel over, gezien het feit dat die concurrenten ook maar punten blijven pakken. Klopt, die blijven elke keer telkens een gelijkspel, soms een overwinning ertussen. Maar ja, als je deze verliest, dan ga je het wel heel moeilijk voor jezelf maken. En thuis hebben we gewoon gewonnen van Twente, dus het moet ook gewoon lukken. Ze zijn ook wel een aardig ploeg, maar ja, de punten willen ook niet binnenstromen bij hun. Dus daar moeten we gewoon voor gaan. Wel heel veel veranderd, hè? Jij refereert aan de wedstrijd, daar was jij niet bij. 1-0 hier, een heel slecht Twente toen. Allebei nu een nieuwe trainer, allebei een andere spelopvatting. Hoe schat je toch dit Twente in? Toch zeker ook wat aanvallender? Ja, ze hebben ook aardig wat kwalitatieve spelers. Met Maher, met Oussama en nog wel een ander aantal spelers. Maar ja, zoals ik het zei, de punten willen ook niet binnenstromen bij hun. Het hele seizoen is het al een beetje wankel. En ook met de nieuwe aankoop van hun loopt het ook niet echt zo. Dus daar moeten we ook van profiteren. En gewoon proberen om daar niet te verliezen. Op zijn minst, en als het nog kan, 3 punten daaruit te halen. Hoe frustrerend is het voor jullie iedere keer na afloop de complimenten te krijgen voor het goede spel? Maar ja, iedere keer wel 0 punten. PSV, Utrecht, ook daarvoor? Ja, je verliest gewoon elke wedstrijd met de minimale score. En het spel is gewoon redelijk tot goed. En ja, dan ga je toch wel met een beetje vertrouwen de wedstrijd uit, al verlies je hem wel. Kijk, als je verliest met 3-4-0, kansloos, positiespel, wat dan ook, ja. Dan denk je dat je ook onderin hoort. Maar ja, nu heb je het gevoel dat je daar niet hoort te staan. En als je gewoon een wedstrijd wint die wel had moeten winnen de afgelopen wedstrijden, dan stond je niet onderin. En ja, we moeten gewoon beter ons best doen. Je scoort te weinig, jullie hebben wel wat meer smaken gekregen met de komst van Kramer. Hoe positief vind je dat? Ja, zeker. We hebben doelpunten nodig. Dat zegt de trainer ook elke wedstrijd. Je krijgt sowieso een aantal kansen in de wedstrijd. En die moet je gewoon benutten. En dan moet je gewoon scherp zijn voor de goal. En ja, als dat met een nieuwe spits kan die daar scherp in is, dan is dat alleen maar beter voor ons. Sinds de winterstop ben jij hier. Ben je tevreden over wat je tot nu toe hebt laten zien? Ja, voor mijn gevoel ben ik wel goed begonnen. De wedstrijden tegen Excelsior, Willem II. Daarna was het wel een druk programma met 3 wedstrijden in 6 dagen. Dus die heb ik wel aardig in mijn benen gevoeld. En ja, die ging misschien wat minder. Maar voor mijn gevoel ben ik wel goed op weg. Ja, want je hebt voor de winterstop niet veel gespeeld. Je had ook nog nooit op eredivisieniveau gespeeld. Is het een beetje wat je ervan verwacht had? Ja, voor de winterstop heb ik wel gespeeld. We waren gewoon wedstrijden met Jong. Maar niet wat je zegt op eredivisieniveau. En ja, tot nu toe, het bevalt me wel zeker. En het niveau ligt me zeker wel. En ik moet alleen nog proberen uit te blinken. En dat moeten we nog uitmaken de komende week. Zondag spelen jullie in Enschede. Vandaag trainen jullie al tactisch. En sta je in de basis? Oh, dat weet ik nog niet. We hebben een grote selectie. En er zijn verschillende spelers die op elke positie uit de voeten kunnen. Dus dat moeten we nog afwachten. Ja, want de trainer zei na afloop tegen de wedstrijd tegen PSV. Ik ga toch maar weer wat anders proberen. Want ja, hij vindt de afstemming niet toch ideaal. Vrezen sommige spelers dan misschien dan voor hun plek? Ja, natuurlijk. Dat moet je elke keer hebben. Na een nederlaag of als je niet goed hebt gespeeld, dan kan er zo een ander voor je staan. Dus je moet niet zeker van jezelf zijn dat je elke wedstrijd gaat spelen. En ja, als de ander het goed doet als hij invalt, ja, dan heeft hij ook de kans om in de basis te staan.